Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister-president Eugène Ruggenaat en minister van Financiën Kenneth Gijsberta gaan vooralsnog niet naar Nederland om te overleggen met de Nederlandse minister-president Mark Rutte. Dit zouden ze doen naar aanleiding van een brief die het College Financieel Toezicht had gestuurd over de slechte financiële situatie van Curaçao. Het CFT wil dat de regering maatregelen neemt. Maar volgens de Curaçaose regering worden er maatregelen getroffen. Zo moet elke minister zijn ministerie doorlopen om te kijken of er bezuinigd kan worden. Ruggenaat en Gijsberta hebben er nu voor gekozen eerst het proberen het CFT te overtuigen van hun goede bedoelingen. Eventueel kunnen ze later dan nog naar Mark Rutte toe in Den Haag. De Hoge Raad in Nederland moet binnenkort een oordeel vellen over de veroordeling van oud-minister-president Gerrit Schotten en zijn partner Cicely van der Dijs. Daarbij gaat het onder meer om passieve ambtelijke omkoping, valsheid in geschriften en witwassen van geld. Volgens de advocaat-generaal in Nederland moet de Hoge Raad het cassatieberoep in beide zaken, dus tegen zowel Schotten als Van der Dijs, verwerpen. Hij heeft hierover zijn punten naar buiten gebracht. Binnenkort doet de Hoge Raad uitspraak. Het lijkt een kwestie van tijd voordat ook niet-Nederlanders kunnen stemmen tijdens verkiezingen hier op Curaçao. Dat blijkt uit een advies van de Raad van Advies. Die heeft onderzocht op verzoek van de regering of er daadwerkelijk bezwaren zijn en bijvoorbeeld ook regels die dat verbieden. Maar volgens de Raad van Advies is het mogelijk dat mensen die hier lange tijd wonen, weliswaar geen Nederlander zijn, maar hun belasting betalen, meedraaien in de samenleving, ook zouden moeten kunnen stemmen. Het is nu aan de politiek om eventueel verdere stappen te nemen om dit zover te krijgen. De ombudsman wil onderzoeken waarom de regering niets doet met zijn aanbevelingen. Dat blijkt uit het jaarverslag 2017. Daaruit komt naar voren dat bijvoorbeeld in 2015 geen enkele aanbeveling navolging heeft gekregen door de regering. In 2016 was het nog geen 10% en ook in 2017 houdt het niet over. De ombudsman wil weten waar het aan ligt en hoe hij dit kan veranderen. Insel Air heeft excuses aangeboden aan de passagiers die afgelopen weekend problemen hadden met hun vluchten vanuit Curaçao. Vluchten naar onder meer Bonaire en Aruba werden gecanceld en dat had allemaal te maken met technische problemen met een Fokker 50. Vanwege het Curaçao North Sea Jazz Festival waren er weinig beschikbare plaatsen in hotels en ook was het moeilijker om reservevluchten naar Curaçao te sturen. Vanaf maandagmiddag was alles weer normaal, al dus Insel Air. De organisaties Chata en Curaçao Pride hebben de handen ineengeslagen. Er is besloten dat op 29 september van dit jaar zowel de Curaçao Pride White Party zal worden gehouden als Flavors of Curaçao. Het ene is een culinair festijn, het andere is een feest ter ere van de homo-emancipatie. Volgens de organisaties zullen beide festiviteiten veel toeristen naar het eiland trekken en zal het dan ook extra druk zijn op 29 september 2018. Grote zorgen in Japan voor een orkaan, een van de ergste in 25 jaar. Er is al veel schade in het land. 2 mensen hebben het leven verloren. Honderden mensen zijn gewond geraakt en meer dan 1 miljoen moeten geëvacueerd worden. De snelheden die de tyfoon kan hebben lopen op tot 216 km per uur. En er is een brug, de Ohashi-brug in Sakade, die is vernield doordat windstoten een tanker tegen de brug aangesmeten hebben. De Japanse overheid houdt de situatie goed in de gaten, maar vreest voor wat er de komende periode allemaal nog kan gebeuren. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.